Geef me één woord en ik toon je de wereld, zei ze. Iets is de binnenkant van niets, zei ze. Ik geloofde haar wel, maar ik snapte haar niet. We zaten hier, precies op deze plek. Twee stoelen tegenover elkaar. De wereld bestaat uit woorden, zei ze. En ik geloofde haar. Zinnen zijn de zin van alles. En woorden het begin. Als woorden zinnen worden, dan krijgen ze de kracht van water. De scherpte van een dolk. Het gewicht van een kei. Er zijn woorden die slaan, die bijten, die snijden. Sissen, schaven en huilen. Maar er zijn woorden die zalven, strelen, liefkozen. Er zijn ook woorden die zuur smaken in de mond. Als je iets moois zegt, groeit dat in andermans hoofd soms uit tot een kluwe die niet meer te ontwarren is. Hoe je sommige dingen uit je mond kunt krijgen en ze nooit meer terug te draaien zijn, omdat ze voortleven in het hoofd van een ander en daar de kans krijgen om waarheid te worden. Zij leerde me woorden die ik nog niet kende. Rare woorden, mooie woorden. Woorden die je niet zo vaak gebruikt. Woorden die je eigenlijk niet meer wil gebruiken omdat je weet dat ze een ander te veel pijn doen. Woorden die je alleen maar gebruikt met één speciaal iemand. Ons lievelingswoord was liefde. Liefde met een V. Dat was die van ons, van haar en van mij. Liefdes waren we, met een V. Dat was het woord wat alleen zij en ik gebruikten. We vonden het zoet smaken en naar de zomer ruiken. Woorden kunnen een leeg vel veranderen. Van niets naar iets, van saai naar spannend, van boos naar blij. Dus kies verstandig. Wat is jouw mooiste woord, jouw lievelingswoord? Is het zandkasteel? Is het bellenblaas? Is het een woord wat zo lekker over je tong rolt? Rabarber, schaterlach of epibreren? Is het een woord dat precies doet wat het zegt? Punt, splash of zoef? Of liefde, met een V? Schrijf het eens op, jouw lievelingswoord, het mooiste woord. Schrijf het op en geef het briefje door naar links. En, wat lees je? Is het een mooi woord? Nog voor de woorden komt het kijken. Kijk maar eens rond, wat zie je? Kijk. Kijken hoe het licht wandelt over het land, met de schaduw aan de hand. Hoe de ruimte vorm krijgt van zien. Wacht, we doen het even samen. Adem maar even goed in. Actieve zithouding, even met z'n allen. Kom op, rechtop. Even je nek losdraaien, allemaal. Goed zo. Even die blikken losschudden. De ogen opwarmen. Knijp je ogen maar even dicht, zo ja. En weer open. En weer dicht. En weer open. Heel goed. Kijk naar boven. Naar beneden. Weer naar boven. Zie je het? Daarboven is van alles aan de hand. Grote wolken haasten zich voort. Een vogel zoekt. De vlieger strekt zijn nek. Het vliegtuig, een zilveren kogel slechts, spant zijn witte koord. Dat soort dingen zei ze dan. En ik geloofde haar. Kijk nog eens rond, nu naar de mensen. Wat denk je? Wie van deze mensen zou vandaag liever ergens anders zijn? Wie van hen is nog steeds aan het bijkomen van de kater van gisteravond? Wie van hen kan er steeds moeilijker op de woorden komen? Ze leerden me kijken zoals ik nog nooit gekeken had. Naar de mensen, naar elkaar. Zaten we hier tegenover elkaar. Doken we de mooiste zinnen op uit elkaars ogen.
Kijk eens naar degene tegenover je. Doe maar, kijk elkaar maar aan. Ogen niet neerslaan. Ongemak, giechelen, kijken. Kijk, blijf kijken. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ik zie je in de beken. Ik zie je in de stenen. Ik zie je in een berg die door het maanlicht wordt beschenen. Ik zie je in de hemel, in het grijs en in het blauw. Overal en nergens zie ik jou. Wat heb je gezien in de ogen van die ander? Schrijf eens op wat je zag. Aardige dingen, want aardige dingen wil iedereen horen. Aardige dingen zijn schaars. Schrijf moois. Wie goed doet, krijgt het vast zelf ook goed. Al is het na een tijdje, het zal wel groeien. Schrijf moois. Ook de mensen die sterk lijken willen horen dat ze sterk zijn om sterk te blijven. Dat je soms wat woorden nodig hebt om rechtop te kunnen blijven staan. Schrijf op wat je zag in die ander. En geef je briefje door naar links. Ik dacht, bloemen erbij en zij in een jurk als een droom. In een warme zaal wat dingen beloven. Woorden kunnen bedriegen. Je zei dat je het niet aankon. De woorden niet, de lente, die duiven. Normale dingen. Ik vroeg of je mij aankon. Je zei dat je hoopte van wel, maar geloofde van niet. Ze schreef op, nee. Om één woord kan een oorlog beginnen. Eén woord kan duizenden jaren later nog steeds dezelfde impact hebben. Als je iets verkeerd zegt, groeit dat in andermans hoofd soms uit tot een kluwe die niet meer te ontwarren is. Woorden zijn wapens. Volg het spoor dat er ligt, zoek niet wat er nooit meer is, zei ze. Een kooi ging op zoek naar een vogel, zei ze. En ik hoorde haar wel, maar ik snapte haar niet. Omdat het leven zich voor je uitrolde als een langlopende weg naar een prachtig land. En hoe datzelfde leven, diezelfde weg, nu opgekruld aan je voeteneind lag. En nu? Kom. Doe je ogen eens dicht. Doe maar. Niet twijfelen. Het is oké. Gewoon doen. Iedereen doet het. Gewoon beginnen. In- en uitademen. Dat is het enige. Niet spieken. En nu? Wat zie je nu? Rozige vlekken? Een vage weerslag van wat net nog was? Wat was het laatste wat je zag? Met woorden kan je ervoor zorgen dat die herinnering niet vervaagt. Hoe kwijt kan iets zijn wanneer je het met dichte ogen nog steeds kan zien? Zijn de dingen die je in je hoofd nog ziet niet vaak het meest waardevol? De herinneringen aan een zomerwei, 's ochtends vroeg. En op een zuchtje dat hem droeg, vliegt een geel vlindertje voorbij. Herinnering. Boerenmeisjes met kuiltjes in de billen als ze lachen. Herinnering. De geur van frituurvet vermengd met die van chloor en opblaasspeelgoed bijvoorbeeld. De altijd slappe frietjes in het openluchtzwembad, in zomers die oneindig leken. Wat zie jij voor je als je terugdenkt? Welke herinnering zou je voor altijd willen blijven zien?
Doe je ogen maar weer open. Wat zag je met je ogen dicht? Schrijf hem eens op. In één zin. Schrijf op. Op een dag sta je op en weet je niet meer waarom je even niet meer bewegen kon. Soms hoort de stilte erbij. Vecht met alles wat je hebt. Verlies het goed. Wacht dan tot het lichter wordt, je hebt de tijd. Reis ver, drink wijn, denk na, lach hard, duik diep. Kom terug. Het geluk te begrijpen dat de grond waarop je staat niet groter kan zijn dan wat je twee voeten bedekken. Zij ging weg en ik bleef hier. De volgende dag regende het, de dag erna was het weer droog. En in de woorden ligt nog steeds de schoonheid, dat is wat bleek. Het is hetzelfde als gezond verstand, iets wat we voor het leven houden. Zoals het kopje bij het bord hoort, de mensen bij elkaar, het water bij de zee. Laat je woorden zometeen achter op de muur. Zie wat de ander schreef. Reis ver, drink wijn, denk na, lach hard, duik diep. Kom terug.